tellen we in Nederland 17 miljoen inwoners en we gaan doorgroeien naar 18 miljoen. En daarbij zullen we zien, steeds vaker zullen we in de grote steden wonen, we zullen steeds vaker alleen wonen en de verschillen tussen platteland en stad, die zullen groter worden. Die bevolkingsgroei komt vooral terecht in de grote steden en in de middelgrote steden. Alleen al in Amsterdam, Rotterdam, Den Haag en Utrecht komen er tussen nu en 2030 350.000 inwoners bij. Tel je daar nou de groei in de middelgrote steden bij op, dan kom je op 700.000 inwoners. Dat is 75% van de totale bevolkingsgroei in Nederland in de periode tussen nu en 2030. De grote steden zullen jonge mensen blijven aantrekken, binnenland, buitenland. De jonge mensen zullen er wonen, kinderen krijgen, er zullen scholen nodig zijn, woningen nodig zijn. De groei is in de stad behoorlijk. Neem Amsterdam, gaat toch die miljoen aantikken ergens in de jaren 30 van deze eeuw. Het aantal alleenstaanden groeit met 500.000 tussen nu en 2030. Die groei doet zich vooral voor in de grote steden, in het bijzonder in de universiteitssteden. Neem bijvoorbeeld Groningen. Straks zal 7 op de 10 huishoudens een eenpersoonshuishouden zijn. De meeste Groningers wonen dus straks in hun eentje. Maar ook kleinere gemeentes krijgen te maken met een groei van het aantal eenpersoonshuishoudens. Dat komt vooral omdat ouderen alleen achterblijven op het moment dat hun partner overleden is. Oudere mensen hebben andere behoeften. Denk aan de zorgvraag, denk aan woningen. En wat we zullen zien als verschil tussen stad en platteland is dat het aandeel ouderen meer uiteen gaat lopen. Nu in de stad 13% 65 plus, straks 17%. Maar op platteland nu al 20% en het wordt 26%. Nederland groeit door, we krijgen meer inwoners. Maar omdat mensen naar de steden trekken, ja, komen die mensen tekort, zeg maar, aan de randen van het land. En wat we zullen zien is dat daar toch gemeenten inwoners zullen verliezen. Namelijk 1 op de 5, verwachten we nu, zal tot 2030 uiteindelijk minder inwoners hebben dan nu. De verschillen binnen Nederland worden alsmaar groter. Plattelandsgemeenten vergrijzen, steden verjongen. Plattelandsgemeenten zien hun scholen verdwijnen. In de grote steden zullen er juist scholen bij moeten komen. De zorgbehoefte neemt af in plattelandsgemeenten, terwijl de handen aan het bed verdwijnen, meer dan in de grote steden. Het woningtekort neemt vooral toe in de grote steden, terwijl de plattelandsgemeenten vaker met leegstand te maken krijgen. Nederland is een klein land, maar de verschillen binnen Nederland nemen alsmaar toe.